Als buurtsportcoaches doen wij elke vakantie sportactiviteiten. En hier ben we in verloren. En deze keer is het eigenlijk een beetje een primeur, want we doen het voor het eerst eigenlijk echt samenwerken met het jongerenwerk. We hebben dan verschillende spultjes en een nerve battle hebben, dus we kunnen met geweren op elkaar zitten. Gewoon dit aan mij maken, juist vol dus. En we denken van, wie vinden dat het wel wat meer in beweging komt bij mij. Dus we hebben een project op staat, Tiert voor Actie. En dan is dit ook weer een van de voorvoedsels zit. Maar jeugd, lekker bewegen, lekker sporten en even bij de PlayStation bij. Bakjes, maar je zit er steeds achter, dus het lukt net zo goed. Morgen ben we in Dokkum, woensdag ben we in Kolm en donderdag ben we in Verwert. En het is gewoon gratis, dus dat is altijd een mooie laagdrempelige stap om toch even iets anders te doen in de vakantie.